De tweede brief van Johannes, hoofdstuk 1. Dit schreeuw ik, de oudste, aan de uitkade vrouw en aan haar ben, die ik oprecht leef heb, en ik niet alleen, maar alle jaren die de waarheid kennenleerd hebben. Om de waarheid die in us wennet, en bij us blijven zal, ont in eeuwigheid. Bij us zal wezen genade, barmhartigheid en vrede van God de Heid en van Jezus Christus, de Zoon van de Heid, in waarheid en leefde. Het had mij tieren goed dien dat ik ben van jou troffen heb, die uit de waarheid libje, zodat de Heid us dat opdroegen had. En nou vraag ik jou, vrouw, net dat ik een nieuw gebod schreeuwen wil, maar één dat we al van het begin aan hebben, dat we een waar leef hebben zullen. Dit is leefde dat we libje naar zijn geboden. Dat is het gebod, like als jemme het van het begin aan jet hebben, om daar naar te libjen. Daar binnen om is zo volle verleiders de wraad in tijn, die net meestemmen dat Jezus Christus als meeske van vlees en bloed op een wraad komen is. Dat is de verleider en de antichristus. Neem jemme te wacht, dat jemme net kwijtrijtje wat wie beschrept hebben, maar het volle leen barremeien. Elk die te vier giet en net blijft bij de leren van Christus, had geen baan met God. Die al bij die leren blijft, had wel een baan met de Heid en met de Zoon. Als er een bij hem komt en deze leren net brengt, neem hem net in een huis en begroet je hem net. Want een die hem begroetet, had schuld mee aan zijn ondagische deden. Nou zou ik hem nog heel wat schreeuwen kennen, maar ik wil dat net met papier en inkt doen. Nee, ik hoop je bij hem te komen en persoonlijk met hem te praten. Wat zullen we dan blij wezen? De groetnis van de ben van jouw uitkarde zuster. De tweede brief van Johannes, hoofdstuk 1. Dit schreeuw ik, de oudste, aan mijn beste vriend Gaius, die ik oprecht leef heb. Beste Gaius, ik wens je die dat het die oer alle boeren goed gaan mij en dat het zoen best, like als het echt goed gaat met die geestelijk leven. Het had mij tieren goed dien van broeren die hier kwamen te vernemen van die libjen uit de waarheid, like als de wierlijke dochste. Grutter blijdschap ken ik net als dat ik hier dat mijn ben uit de waarheid libje. Beste vriend, dat is trouw van die, zoals du de broeren, vreemden nog wel, behandelen hast. Ze hebben in bijwijzen van de gemeente van die leefde verteld. Wees zo goed en help haar een echte op zo'n wijze dat God daarmee ere wordt. Want voor de zaak van Jezus binnen ze op reis gaan, zonder wat van heidenen aan te nemen. Daarom is het uw plicht zulke lui bij u in te nemen, om de zaak van de waarheid voor te sterken. Ik heb de gemeente een brief geschreven, maar Diotrefes, die graag bij haren de eerste viool spelen wil net naar uw hartje. Daarom zal ik hem, als ik kom, aan het verstaan brengen wat er dien had, doet er der lastertaaltje in u uitsloeg. En, of dat nog net mooi genoeg wie, ik de broeren net in de huis nemen wil. Ja, die dat al willen, had er tjen en zet er uit de gemeente. Beste vriend, doch het verkeerde voorbeeld net nee, maar het goede. Dit goed docht komt van God. Dit verkeerd docht had God net schoen. Alle jaren, ja de waarheid zelfs, spreken voor Demetrius. Wie spreken ek voor hem? En do wist dat ze op uw getuigenis aankenste. Ik hier nog heel wat te schreeuwen, maar ik wil die net met pennen en inkt schreeuwen. Ik hoop je die mij gauw eens te moedjen, en dan zullen we persoonlijk met elkaar praten. Vrede mij die, groetnis van de oren, groet je de vrienden alle jaren persoonlijk. De brief van Judas, hoofdstuk 1. Van Judas, de tjenstwijd van Jezus Christus, de broer van Jacobus, aan hart die roepen binnen om te libjen in de leefde van God de Heid en in de hoede van Jezus Christus.
erbarming, vrede en leefde mij jimme al aan rieker joen worden. Vrienden, het wie altijd al mijn doel om jimme te schreeuwen, oer us mijn skippelijk heil. Maar nou vielde ik dat mijn plicht om jimme daar in een brief op aan te staan. Dat jimme strijden zullen voor het leven dat de gemeente inrus en voorgoed terugjoen is. Want er binnen mensen in de gemeente ingeloopt, lieu dat het oordeel al lang lien oer beschreven is. God lezen die de genade van God misbruiken als een verlegje om daar maar op loslipje te kennen en dit us ene heersker en Heer Jezus Christus afvallen. Ik al weten je me alles maar al te goed, ik wil je me toch in het zin brengen dat de Heer het volk wel uit Egypte bevrijd had, maar doch letter haar dit net op hem betrouwden verdiend had. Hij had echt de engels die haar eigen positie verspillen en haar eigen wendplak verlitten hienen voor eeuwig in diepe tjusternis in de boeien slaan om op een grote dag oordelen te worden. Zo ek Sodom en Gomorra en de steden daaromheen, die op dezelfde wijze als de engels gorke en zijn natuurlijke lusten najagen hebben. Nou lezen ze daar als een waskogend voorbeeld, straf dat ze binnen mij een eeuwig vuur. Correct likwijls giet het mij die dit visioenen zoggen, maar lieke goed haarzelfs besmortje, Gods heerschappij verachtje en de hemelske machten losterje. Maar doet Michael, de aartsengel, mij de duivel strijd en egevieren om het liek van Mozes, dwars er die net mij lasterende woorden veroordeel je. Nee, hij zei, de Heer mij die bestraffen. Maar deze lieu lasteren wat ze net eerst begrijpen. En wat ze instinctief, liek als de redelezer besten al begrijpen, dat wordt correct haar ondergang. Wij harren, want ze binnen de wij van Kain opgien. Ze hebben haar liek als Biliam om geld aan bedragerij schuldig maken en ze zullen vergaan omdat ze in opstaan komen binnen liek als Korach. Het is een schandaal dat ze haar aan jimme leefde mielen onbeskamsem te goed dogen en alleen maar voor haarzelf zorgen. Wolken binnen het, die de wind voorbij jagen, maar daar geen wetter van komt. Bjemmen die in de lette jest geen vruchten jouwen, kroon dee, ontwattelen. Het binnen wilde wegen op de zee, die haar eigen schande als kom opspatten litten. Dwaalsterren, orneren om voor eeuwig in het diepste tjuster te zitten. Henoch, een uit de zonde generatie naar Adam, had dan ek van harren profeteren mij de woorden, de Heer komt mij zijn heilige 10.000, om rechtdij te houden over alle keren en om alle goddelozen te bewijzen dat ze schuldig staan aan alle goddeloze dingen die ze dien hebben en aan alle brutale woorden die de goddeloze zonders tegen hem sprutsen hebben. Dat binnen de meisken die altijd prottelje en wrokje over haar lot. Ze lipje naar haar begeerten. Haar molle slacht oer dweelske taal uit. Ze praten mooi met de meisken om er zelfs beter van te worden. Maar jimme, vrienden, denk om de versussingen die de apostels van ons Heer Jezus Christus dien hebben. Dat ze tjen jimme zijn hebben, in het laatst oon van de tijd zullen er spotters wezen. Die neffens haar eigen goddeloze begeerten libje zullen. Dat binnen de lieu die twaspjolt oproepen, al te menselijke lieu die de geest net hebben. Maar jimme, vrienden, bouw jem libben op jimme allerheiligst leeuwen. Bid in de kracht van de heilige geest. Bewaar je jemzelfs in de liefde van God, in de verwachting dat us Heer Jezus Christus in zijn barmhartigens jimme het eeuwige leven jaan zal. Haf moederage mij gewoon die twijfel je. Raad ze, skoor ze uit het vuur. Oren moeten je me ek wel moederage mij hebben, maar neem je me tegelijk voor haren te wacht. Ja, mij ek de klein die terug de zonde besmorgen binnen. Hem die je me verstroffelen bewaar je ken, en je me zonder lek of brek mij jubel van zijn heerlijkheid verschijnen te ken. Hem, us enigste God en heiland, komt eer en majesteit, macht en kracht ta, door Jezus Christus, us Heer, van alle eeuwigheid aan, nou en in alle eeuwigheid. Amen.